Vandaag heeft KBO Kringbergijk een lezing georganiseerd in de kattendans, in huiskamerstijl. Door huisarts Hegge en over het griepvaccin. Wim, kun je ons vertellen waarom je deze lezing georganiseerd hebt? Nou ja, wij als oudere KBO Bergijk, wij maken ieder jaar een jaarprogramma. En in dat jaarprogramma zit altijd een extra maandactiviteit. Dat is een activiteit die buiten het normaal gebeuren om georganiseerd wordt. Als wij met zo'n jaarprogramma bezig zijn, dan komen diverse activiteiten komen naar voren. En dat is, soms is daar een uitstap, soms is daar een lezing. Dat kan ook een bedrijfsbezoek zijn. En toen wij vorig jaar in ons bestuur aan het bekijken en discussiëren waren waar we het allemaal over zouden hebben dit jaar, was een onderwerp de griepspuit. We hadden toen nog niet eens gehoord van corona, want dat speelt nu natuurlijk enorm. Maar zou het nou niet eens interessant zijn om onze huisarts of een van onze huisartsen te vragen, te vertellen over de griepspuit. En dan met name de griepspuit, waarom wel, waarom niet en wat er gebeurt. Het is namelijk zo dat in heel veel discussies in families, maar ook bij feestjes en zo, dan hoor je dat verhaal. Die griepspuit komt er weer aan en dan zei de ene, ik ga dat niet doen. En de andere die zei, ik ga dat juist wel doen. En dan riep er weer een, ik heb het gedaan en toen kreeg ik juist wel die griep. Dus samengevat was het voor ons helder. Wij gingen in september, want dat is de maand naar de griepspuit toe, zo'n avond organiseren. En dat hebben we dan ook vandaag gedaan. We hebben zojuist naar een lezing van huisarts Hegge mogen luisteren over het griepvaccin. Maar wat is dat nu precies? In het algemeen is een vaccin een stofje dat heel erg veel lijkt op de originele ziekteverwekker, maar geen ziektemakende onderdelen bevat. Dat wordt ingebracht en het afweersysteem gaat daarmee aan de slag. Het traint zich als het ware door de vorm van antistoffen. En die antistoffen blijven aanwezig in het lichaam. Als dan de ziekteverwekker weer een keer opnieuw het lichaam binnenkomt, zijn die antistoffen er al en kunnen ook snel worden bijgemaakt, waardoor het lichaam snel het probleem weer op kan lossen. Dat is eigenlijk de truc van een vaccin. Wie wordt er opgeroepen voor een griepprik? In principe alle patiënten van 60 jaar en ouder. En verder zijn er patiëntengroepen geselecteerd die op een bepaalde manier meer vatbaar zijn voor de eventuele complicaties van het griepvirus. Bijvoorbeeld te denken aan bepaalde hartaandoeningen, longaandoeningen. Dat zijn eigenlijk de meest belangrijke zaken. De huisartsen die hebben daar een lijst voor die ze daarbij door het systeem kunnen halen. En alle patiënten die een uitnodiging moeten krijgen, die zullen er ook eentje krijgen. En wordt het zorgpersoneel ook gevaccineerd? In principe wordt zorgpersoneel niet gevaccineerd. In de meeste gevallen krijgen ze wel het aanbod om een griepvaccin te krijgen. Die wordt niet verplicht gesteld. En waarom nu op dit tijdstip, dus voor 1 december, moet de griepprik gehaald worden? Die griepprik die heeft een werkingsduur van een aantal maanden. Pakweg een maand of 6. En het griepseizoen loopt eigenlijk een beetje samen mee met de R in de maand. Dus vaak wordt het dus in oktober en november geplaatst, zodat het ongeveer een half jaar lang effectief is. En waarom is het zo belangrijk dat mensen gehoor geven aan de oproep? Het krijgen van een griep, als je in een bepaalde risicogroep valt, vergroot het risico op complicaties. De oversterfte, oftewel het aantal mensen dat meer doodgaat dan normaal ten gevolge van een griep, dat loopt soms wel op tot bijna 10.000 per jaar in Nederland. Met het griepvaccin kun je in ieder geval beschermen tegen een aantal van die griepvirussen, waardoor we eigenlijk minder mensen onnodig verliezen aan de griep. Ik hoor wel zoiets mensen zeggen van, ik hoef hem niet. Ik heb vorig jaar een griepprik gehaald en ik heb toch de griep gekregen. Dus waarom zou ik mij gaan halen? Ja, het klopt dat als je de griepvaccinatie hebt gehaald, je alsnog een griepvirus kunt krijgen of ook een griep. Maar het kan zijn dat je dan
minder hevige klachten hebt. Dat heeft te maken met het feit dat er sinds 2019 vier verschillende soorten griepstammen in het vaccin zitten. We proberen ieder jaar te voorspellen welke griepvirussen de kop op zullen gaan steken. En alleen tegen die virussen ben je dat jaar beschermd. Griepvirus van vorig jaar, dat kan heel goed dit jaar rustig blijven. Dus als je uitgaat van het vaccin wat je jaar daarvoor hebt gehad, kan het zijn dat je dit jaar onvoldoende beschermd bent. Dus ieder jaar wordt gekeken welke griepvirus verwachten wij. Dat stoppen in het vaccin. En dat is hetgeen wat we eigenlijk plaatsen bij de griepprikronde. Dus het kan dus zijn dus dat jij gewoon een ander soort virus opvangt en daardoor ziek wordt? Klopt. Het kan soms ook zijn dat je weliswaar het virus oploopt waarvoor je bent gevaccineerd. En dat je daar toch ziek van wordt, maar veel minder hevig dan wanneer je het vaccin niet zou hebben gehad. En daarmee heb je ook minder kans op complicaties en overlijden. En wat kan ik me voorstellen bij complicaties? Complicaties, eigenlijk de meest vervelende complicatie van het krijgen van een griep is dat je een virusinfectie hebt. Hè, want dat is in feite het geval bij een griep. Maar door die virusinfectie kan het zijn dat een bacterie die normaal geen kans krijgt om een infectie te veroorzaken, dan nog een infectie bovenop veroorzaakt. Dat is eigenlijk een bekende manier waarop longontstekingen kunnen ontstaan. Voorkom je dat je ziek wordt, dan ontstaat ook niet de situatie waarbij die bacterie de ruimte krijgt om een longontsteking te veroorzaken. En we weten dat longontstekingen in bepaalde risicogroepen gewoon extra dodelijk kunnen zijn. Dus op die manier kun je ervoor zorgen dat je niet onnodig in een situatie komt waarbij zo'n bacterie een longontsteking kan veroorzaken, waaraan je kunt overlijden. Werkt het vaccin direct? Werkt niet direct. Het lichaam die zal in principe in eerste instantie een afweerreactie oproepen. En dat is eigenlijk het moment dat het lichaam de afweer aan het werk zet om antistoffen te vormen. En feitelijk, op het moment dat die antistoffen daar zijn, dan kun je feitelijk spreken van een effectief vaccinatie voor die verwekker. Ik kan niet precies zeggen hoe snel dat gebeurt. Is dat dus afhankelijk van de persoon? Dat kan afhangen van de persoon, ja. En bijvoorbeeld mensen met een slecht afweersysteem, zoals ik. Kan het daarom zijn dat ik daarom in het begin, na de vaccin, me niet lekker voel? In principe kan dat bij iedereen gebeuren. Maar niet lekker voelen komt vooral eigenlijk door de afweerreactie die je lichaam zelf oproept. En ik weet zo niet of dat inhoudt als je afweersysteem minder goed werkt, of dat die reactie misschien zelfs minder gaat zijn. Dat durf ik niet te zeggen. Maar iedereen die een griepvaccinatie haalt, of een vaccin in het algemeen, kan symptomen ervaren als een gevolg van activatie van het afweersysteem. Maar dan word je, het is niet dat je dan ziek wordt van het vaccin zelf. Het is je afweersysteem wat aan de slag gaat. Eigenlijk is het dus een positieve reactie. Dat wil zeggen dat mijn afweersysteem zijn werk gaat doen. Zo zou je het kunnen zien, ja. En we zeggen altijd wel even een prikje halen. Maar ik ben bang dat dat voor de huisartsenpraktijk toch wel anders ligt. Qua organisatie. Oh, op die manier. Dat heeft best wel wat voeten in aarde. Zeker dit jaar, omdat je alles veilig wil laten verlopen in verband met het coronavirus. Maar in feite is het zo dat we jaarlijks in het voorjaar beginnen met een selectie van de patiënten die een griepvaccinatie zouden moeten krijgen. Vaak houdt het in dat in juni al de vaccins besteld moeten worden. Dan moet je een inschatting maken van de hoeveelheid patiënten die het vaccin zullen komen halen. Vervolgens vindt vaak in september de definitieve selectie plaats van de patiënten die een uitnodiging moeten krijgen. Dan worden de uitnodigingen verstuurd. Ja, en is het vervolgens zaak om de griepvaccinatieronde zelf zo soepel mogelijk te laten verlopen. Waarbij we dit jaar uiteraard extra aandacht hebben voor
het veilig verlopen van zijn vaccin, dus met voldoende afstand. In ons geval hebben we bijvoorbeeld voor gekozen om meerdere vaccinatierondes te houden. En ervoor te zorgen dat er voldoende mogelijkheden zijn om afstand van elkaar te houden. Dit jaar wordt het griepvaccin gecombineerd met de pneumokokken. Is dat voor dezelfde doelgroep? Deels wel. In de zin, in principe was het de bedoeling om de pneumokokken aan te bieden aan patiënten van 60, 65, 70 en 75 jaar. Het pneumokokkenvaccin werkt 5 jaar. En zo al die mensen om de beurt te laten vaccineren en na 5 jaar weer van vooraf aan te beginnen. Het was de bedoeling van de Gezondheidsraad om dat in 2020 voor het eerst op te starten. En door het coronavirus zijn die plannen gewijzigd en heeft men ervoor gekozen om patiënten van 73 tot 79 jaar dit jaar voorrang te geven. Iedereen boven 60 jaar komt in principe in aanmerking voor een griepvaccinatie. Dus die mensen, een deel van de mensen met een griepvaccinatie, krijgt ook een oproep voor de pneumokokkenvaccinatie. Hoe benader je mensen, kinderen met een angststoornis, een verstandelijke beperking of met geheugenverlies? Dat kan heel divers zijn. Dat probeer je eigenlijk af te stemmen op degene die tegenover je zit. Deze personen komen eigenlijk altijd met begeleiding. En dan is het ook goed om met diegene zelf, en eventueel begeleiding, af te stemmen van goh, wat zou het fijnst werken bij deze persoon. En soms houdt het in dat we even een aparte ruimte ingaan. Als een alle rust uitleggen en dan de vaccinatie zetten. En eigenlijk in de praktijk vindt dat wel zijn weg. Mensen die al geheugenproblemen hebben, ja, die gaan het vaccin vaak niet halen, want dan denken ze dat ze dan zeker dementie krijgen. Dat is mij niet bekend. Ik kan me dat ook niet voorstellen dat daar een relatie tussen bestaat. Die relatie is naar mijn weten ook niet bekend. Nee, we weten wel dat personen met dementie, dat het vaak gepaard gaat met een verminderde afweer. En dat juist belangrijk is dat zij wel die griepvaccinatie gaan halen. Maar bij mij is het niet bekend dat een vaccin geheugenproblemen dan wel dementie zou verergeren. Wil je aan de mensen in de camper nog iets meegeven? Met betrekking tot de griepvaccinaties denk dat goed is om te weten dat een vaccin een veilige manier is om je te beschermen tegen verschillende vormen van griep. Een griep die in bepaalde risicogroepen fataal kan zijn. Er zijn bijna geen nadelen, dus mijn advies zou zijn om echt een griepvaccinatie te gaan halen. En ga je nu zelf ook de griepprik halen? Ik ga zeker nu, ondanks de discussies in mijn eigen huis, omdat mijn vrouw, die is er niet zo voor, maar ik ga zeker de griepspuiten halen. Hopelijk geeft iedereen gehoor aan de oproep om een griepvaccin te gaan halen. Het is voor je eigen bestwil.